Ik heb hier wat Polen liggen. Daar moet er ook nog in. Zo komt wat en zo komt wat. Nou, zo in tronk, zeg maar. En dat doe je zo. Okay. 1, 2, 3, boom! Oh! No problem. Give it to me, yeah. Nou doe. In de bol, help deze. How much do you take now? No, I mean this one, it's okay. Zo jong! Zo de kou! Waar die alle koel is voor? Heb je met mensen erom heel? Nou, wat jongen weer, nou doe. Hier man. Zo. 1, 1, 2, 3, boom! Nee, draai, boom. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Goed zo, zo zwaar genoeg. Nou, dat is goud zo. En dan moet je maar zo, dat je overal die Polen weer inhaalt. Van deze man gaat weg. Kom in de week wel weer. En ik heb hier de tjojken in. Tjojken in dus. En maak er wat van. Zwartkool. Oosterveld. There's holiday tomorrow.